Wil jij nou ook heel veel tijd besparen bij het installeren van een nieuwe router? Dan heb ik één tip voor je die je echt heel veel tijd gaat schelen. Als je een nieuwe router koopt en installeert, dan krijg je natuurlijk altijd zo'n nieuwe generieke netwerknaam. En het kost natuurlijk veel tijd en moeite om alle apparaten weer één voor één te moeten verbinden met dit nieuwe netwerk. Maar het is veel simpeler en handiger om je nieuwe netwerknaam dezelfde naam te geven als je oude netwerknaam met hetzelfde wachtwoord. En al je apparaten zijn meteen weer verbonden. Hey,